Welcome, this is the energy vibration lezing voor de Boogschutter Sun, Moon en Rising Sign. Bedankt voor de steun, bedankt voor de terugkomst. Deel deze video alsjeblieft en luister naar de maandelijke lezing. Als we gaan even bekijken, de week is een emotional week. De week is de week van liggen en bedriegen. Informatie komt naar jou naartoe over een situatie. En dan hebben wij die energie van maandag tot en met woensdag, de vuur-energie. En van donderdag tot zondag heb je de aarde-element. Oké? Als we even bekijken, hier begint de week. En de week begint met de koningin van de Pentacles. Dat is een stier, maak of steenbok, is de aarde-element. Dinsdag heb je mee te maken met de 3 van zwaarden. Woensdag de 6, de lovers. Dus is een positieve dag als je bent op zoek naar liefde. Daar kan conflict in de liefde op woensdag. Donderdag heb je de energy vibration van de energie van de page. Dus informatie komt naar je toe over een huis of over op de werkvloer, over een situatie, een cruelty. Iets dat is gebeurd bij jou in huis. Dan hebben wij vrijdag de aarde-element met je moet een beslissing gaan maken over je zoon. Je kunt voor sommigen van jullie je zoon. En dus persoon is tussen de leeftijd van 20 en 40. Dat is een visschrijver voor Scorpion. De weekend is de energie van de ster en de energie van de nacht van Pentacles. Dat is lucht en aarde en het is in a positive energy vibration. Okay? Maandag heb je mee te maken met de koningin van de Pentacles. Nou, dit is een stier, maak of een steenbok persoon. Dit kan je partner zijn, of dit kan je man of vrouw, of dit kan je baas, of iemand op de werkvloer. En deze situatie heeft mee te maken met een jongere persoon. Deze persoon, de prins van cups, is de energie van iemand 20, tussen de leeftijd van 20 en 40. Dat is een visschrijver of een scorpionnetje. Oké. Nou, deze persoon, je gaat even een beslissing hierover maken. Want dinsdag krijg je informatie over deze persoon. En je gaat echt een beslissing hierover maken. En je gaat besluiten om deze persoon achter jou te laten en vooruit gaan in je leven. Nou, er is een eind dat komt naar een situatie. En je wordt de ster. Je komt uit de ster. En je krijgt heel veel mensen die ga je echt steunen. Heel veel mensen die willen met je in een relatie gaan. Heel veel mensen, heel veel liefde komt naar jou naartoe. Vanwege ze die komen achter en slechte injustice. Oneerlijke situatie dat is in je leven is gebeurd met, en dat heeft mee te maken met de koningin van de Pentacles en de viscream of de scorpionnetje. En dit heeft mee te maken, het is een vader-zoon situatie. Dus als je bent getrouwd of je hebt een kind met een man, dat is een stier, maag of een steenbok. En de kind is een viskreef of scorpionnetje. Je krijgt informatie te horen over deze situatie. Mensen gaan even achterkomen de waarheid over deze situatie. En je gaat besluiten deze 2 mensen achter jou om te laten. Je kan even zien dat deze kind is ouder geworden. En de man, en is zoiets als de kind en de man proberen even je achteruit te halen. En je gaat daar achter komen over wat is hier gespeeld en wat is hier aan de hand. En je gaat besluiten om weg te gaan. En het heeft mee te maken dat sommige van jullie gaat even de liefde van je leven ontmoeten. Maar het is zoiets als een zielverwant relatie of een soulmate relatie. En je gaat besluiten, daar komt wat conflict, maakt niet uit voor de conflict dat zal even gebeuren, maakt niet uit met deze conflict.
Want de conflict komt tot een eind. Ik kon dat jullie willen besluiten om even samen te gaan wonen. En jullie hebben conflict om te zeggen welke huis ga je inwonen. En hoe gaat het huis uitzitten? Ga je een nieuw huis of ga je iets anders? En dat soort van situatie. Sommige van jullie kunnen best wel iemand ontmoeten. Dat is een sterrenmaker of een steenbok tussen de leeftijd van 20 en 40. En deze persoon ga je even aan jou vertellen over een lelijke situatie dat is gebeurd. Het kan bij de persoon of het kan bij jezelf. Maar het was echt een lelijke situatie. Het was echt slecht, zo slecht, omdat daar was profiteren. Mensen proberen van jou te profiteren. Leugen, bedriegen en liegen. Maar daar komt best wel een oplossing hier. Omdat je hebt hier de energie van de sleutel kom uit. Oké, dus het is zoiets als je eigen kind of je eigen partner probeert tegen jou om jou uit te werken. En nou kom je daarachter. Omdat iemand gaat naar je te komen en vertel precies wat is gebeurd. En laat je even weten dat je eigen kind probeert je onder de bos te gooien. Of je eigen partner probeer je onder de bos te gooien. Het is geen leuke pitje, want je ziet dat daar is echt wat is gebeurd. En het kan dat sommige van jullie was met een tweeling of een kreef. En deze persoon was gewoon jaloers of zo. Of omdat je wil niet verder met een relatie. En die probeer je onder de bos te gooien. En je gaat hier even achterkomen dat het was iemand. Ik ken je ex-partner of je ken je ex-partner. Of ik ken iemand dat is dik bij jou. Dat is je kind of je ex-partner. Of iemand dat je was in een relatie met. Een tweeling of een kreef. Dat probeer je onder de bos te gooien. Vanwege dat misschien wil je niet verder in de relatie te gaan. En deze persoon probeer je uit te halen. Het is geen goede dingen, maar jullie gaan besluiten met de energie van de ster. Je spirit guides kan je helpen om vooruit te gaan en deze situatie achter jou te laten. En het komt best wel goed uit. Nou, de uitkomst van de week is dat toen ik probeer de kaarten om te wisselen, heel veel informatie komt naar jullie naartoe. Informatie, het is zoiets dat heel veel geheim gaat even uitkomen in deze week. En daar komt een eind naar de leugens en bedriegen. En een nieuwe start komt. Daar komt echt best wel heel conflict in huis. Heel conflict, je krijgt heel conflict in huis met iemand. En het kan met je partner of je kan met je kinderen. Het kan met mensen die je in thuis leven. Daar komt heel veel conflict in huis met u en iemand die je woont. Of het kan be conflict op de werkvloer. Als sommige van jullie hadden een relatie op de werkvloer. Het eindigt in een groot conflict. Oké? En daar worden heel liegen en bedriegen. En mensen die zitten liggen en profiteren en jaloezie. En je moet echt deze situatie even een solution komt met deze situatie. Whatever de situatie dat speelt, hier komt best wel een solution hier uitkomen. Dames en heren, het wordt een week. Het is een emotional week en het is een week waar je komt achter heel veel dingen dat je was niet van op de ogen. Maar maakt niet uit. Gewoon probeer de beste uit te halen. Nummer 3 energy is hier. Nummer 3 en nummer 8. Nummer 3 en nummer 8. Jullie krijgen nummer 3 en nummer 8. Ik wens jullie een zeer fijne week. Niet vergeten om te delen deze video's. En tot de volgende keer.